We zien gangen en kapstokken en van alles en nog. Ja, dat is goed. Dat is goed. Dus, Het gaat toch goed? Ja, ik krijg het even van. Dat is niet veel op. Zit daar. Vandaag hebben we de voorlaatste repetitie in het Bonifante College. En het is de eerste confrontatie met de kostuums. Dus iedereen heeft zijn kostuums afgehaald bij Margriet Bontroep in het atelier in het oude Plemgebouw. Dat brengen ze nu met. En dat wordt vandaag aangedaan, gepast. Wat niet past, wordt nog even passend gemaakt. En dan hebben we een complete doorloop van het hele stuk in de verschillende kostumeringen, zoals dat nodig is. Daar. Mooi. Is niet zo gekomen? Ja, wat goed. Dat is goed, hè? Ja, dan dadelijk ruil ik hem op. Nee, dat wordt niet zo. Oh, dat is voor Dus dan moet ik even omdraaien. Ja, oké. En een ander kapje. Ja, of niet zo'n net zo'n vroezelig kapje. Ja. Ja, oké. Dus, Ja, dat is goed. ik vind het zo leuk doen, met al die kleding. Dan krijg je echt. Ja, die gaat niks. Wat ze in het begin zien. Oké. Dus alle varianten, dat is het aantal. Maar wat ze in het begin zien, dat geven we. En die aantallen, en zich die uit, en de namen staan bij, dan kunnen ze verdelen. De vlaggen, de gildevanen. Soldaten, ja. We hebben het overleefd, hé. Straks zien we zwoer gewond. Ja. Tweeherigheid in het stadsbestuur voor zo'n lange tijd. De Mommes, tempel van gezelligheid, hoe alleen uw eigen taal bestaat. Als u vertrouwen in die man hebt, geef hem een opdracht om een zilveren borstbeeld van Sint-Servaas te maken. En vergeet niet dat beeld aan heel Maastricht te laten zien. Smakelijke vleesproducten. Want vlees, dat wil zeggen iets anders dan spek, was zeker voor de minder bedeelden in de stad iets dat alleen tijdens feestdagen op tafel kwam. De naam is Charles de Bas. Dat is tijd. Ik heb ook Charles. Een familie van mijn man, het de Bas. Dat zien we kans. Allemaal slachters. Specialiteit, werkersbuur in de jus. Non, mon ami. Mijn vader was geen slager. Ik ben ook niet bekend onder de naam de Bas. Men kent mij als D'Artagnan, musketier in het elitekorps van de koning. Opeens kwamen er 2 man die Michael vastpakte en jullie kop in een bak met water duwden. Juist, en toen zegt de ene tegen de andere, zo, we hebben weer een zinnetje hierin. Oké, even. We pakken het even terug vanaf het moment dat Charles met Pater Vink aan de praat is. Want ik wil er kretend huren opkomen. Want dat moet er huren, want anders komt die niet achteruit.